De kades van Grauw stienen van de morgen weer vol met blierde bij. Want het wie weer tijd voor de traditionele intocht van de Goed Heilige Mom. Ze binnen de zuiver zenuwheftig uur, maar hadden vanzelfs ook zijn zinnen. Omdat het een hele oude man is. En hij geeft ook aan iedereen cadeautjes. Nou, je krijgt cadeautjes en pepernoten. En pepernoten zijn nog wel het lekkerst. Ja, en de cadeautjes zijn ook heel leuk. En dan is het eindelijk Safir. De boot komt om. Sint-Pieter komt om wal en Foesket vanzelfs met een heel soort band. En wij huis eigen verslagjouwers uitzocht. Die wil een vraag door het te stellen. Leent u misschien ook geld van Sinterklaas? En uw broer? Nee, Sinterklaas had zijn eigen heel. Waar haal je al die cadeautjes vandaan? Hou de microfoon erbij, hoor. Meestal kopen we ze en soms maken we ze zelf. Oké. En dan moet Sint-Pieter weer verder. Want hij had nog een heel soort te dwaan. En de reis naar Grauw wie al net zo makkelijk. Met al dat ijs in de marren en de fjetten. Bar, het ijs wie dik, dus we konden moeilijk terug komen. Spannende reis. Ja, spannende reis. Wis en waarachtig. Maar hij is er. En dat is het wichtigst. En dus kunnen de squansjes in Grauw weer onder de skwas steken.